Er wordt al het hele jaar verbouwd in De Poort in Kessel, de multifunctionele accommodatie in het dorp. De werkzaamheden zitten in de afrondende fase, met veel licht, ramen en straks ook nieuwe gebruikers. We kijken nu naar de nieuwbouw, dit is de aanbouw. Dus in de Maasniveau en we zitten op het normale niveau. En dat is aangebouwd en waar we nu tegenaan kijken, dat is de biljartruimte en dat is de recreatieruimte. Daar kijken we nu tegenaan. Wij staan op dit moment in de dorpsontmoeting. Vroeger was dit de Boemel. Dat was konden mensen op het terrasje zitten, daar konden ze van alles drinken. En nu is het hele gedeelte voor de dorpsontmoeting. En dan kunnen de mensen tussen de middag hier komen eten en overdag kunnen ze van allerlei spelletjes doen. Dus het wordt een ontmoetingsplek voor de oudere mensen van Kessel. Als je naar buiten kijkt, dan is het gewoon super. Niet alleen de dorpsontmoeting is een nieuwe gebruiker, ook de bibliotheek gaat zich vestigen in het nieuwe MFA. De bibliotheek krijgt ook een plek. Ik bedoel, de bibliotheek komt boven te zitten, maar de bibliotheek gaat dadelijk door het hele gebouw. Komen de boeken te staan, dus kunnen mensen op allerlei plekken in het gebouw gebruik maken van de bibliotheek. En dat is ook de insteek van de bibliotheek om het gewoon breed te maken. We zijn bijna klaar. Voor zover dat we nu de stucadoors klaar zijn, als die klaar zijn, dan kunnen we beginnen met het inrichten van het gebouw. En bijvoorbeeld de vloer erin en de verlampen en de verlichting en dat soort zaken. Afregelen van de verwarming en dat soort zaken kunnen nu dan opgepakt worden. Ja, we zijn nu een beetje komen in de fase van de inrichting en de afwerking en ook dat kost natuurlijk veel geld. En toen dachten we van nou hoe mooi zou het nu zijn als je dan een actie bedenkt waar eigenlijk alle Kesselnaren aan mee kunnen doen. Die dat gevoel van saamhorigheid en verbinding dan weer extra tot stand brengt. Dus dat hebben we bedacht. We gaan een kunstwerk wordt er gemaakt. Dat moet nog gemaakt worden, dus mensen kunnen ook zelf nadenken over van nou wat vinden ze nu iets moois wat hun doet denken aan die verbinding in het dorp. En dan wordt dat gebakken op 400 tegeltjes. En dan komt dat op een wand direct als je bij de poort naar binnen komt. De namen van iedereen die daar een bijdrage heeft geleverd, die komen dan wel onder in dat kunstwerk te staan. Dus gewoon je naam. En wie een tegeltje koopt, krijgt dit cadeau. Dus dan krijg je ook echt een klein mini-tegeltje, dat is een magneetje. En daar zit dan een certificaat of een bewijs van deelname bij, dichtkomst op een tegeltje. Gewoon om het ook een leuk kerstcadeautje te laten zijn. En daarmee hoopt de stichting geld bij elkaar te krijgen, naast bijvoorbeeld een veiling die eerder werd georganiseerd. Hij moet ertoe bijdragen dat de poort het ontmoetingscentrum wordt, gedragen door de vrijwilligers. We zitten vaak op maandag, zijn we hier. Nu met de verbouw zelf zijn we wat vaker hier. En we hebben een grote vrijwilligersgroep van 15 mensen. En veel commissieleden. En een grote groep tegen de 50 mensen die daar aan meedoen. En er zijn ontzettend veel Kesselnaren bij betrokken. Dus het is zo ontzettend mooi wat er weer een verbinding en saamhorigheid hier in het dorp is. Zoals het nu verloopt het prima. Het ligt allemaal op schema. Dus in principe zal het in april in gebruik worden genomen door alle verenigingen. Half april zeg maar. En dan denk ik dat we een vreselijke mooie locatie hebben in Kessel waar mensen kunnen ontmoeten. Vooral de verenigingen die hier allemaal zijn. Dus ik denk dat het een super plek is.